Ja, deze kant op en hier staat een hek. Dat was gisteren nog niet. Even kijken aan deze kant. Nee, waar had ik die toen nou neergezet? Ah, deze kant, ja hoor. Ja, au, het prikt aan mijn beentjes. Ja, daar toch. Nou, daar staat hij natuurlijk. Geweldig. En wat staat hier mooi? Mooi in het licht op de ton. Oh, sorry, ja. Jullie zijn veel te vroeg. Ik had jullie nog niet verwacht. Ik was druk bezig met mijn laatste uitvinding, de Vertel-inator. Ik zie jullie me allemaal heel schaafachtig aankijken. Jullie weten toch wel wie ik ben, of niet? Mijn naam is uitvinder Maximus Müller, bekend van de Blitzbaan en de Expedition Zork en al die fantastische uitvindingen hier in het Wunderwald. Maar misschien is het leuk als jullie even meedoen, want we zijn al met zoveel, hè? Ik stel mijn uitvinding even voor en jullie zeggen allemaal, oh, dat is goed, gaan we doen. Dames en heren, de Vertel-inator. De Vertel-inator. En ik zie jullie kijken. Oh, grote Maximus Müller. Wat is dat dan, zo'n Vertel-inator? Leuk dat je vraagt. Jullie kennen allemaal wel mijn laatste uitvinding, de Expedition Zork. Daarmee wil ik aantonen dat het verhaal klinkklare onzin is. En om mijn verhaal extra kracht bij te geven, heb ik de Vertel-inator gebouwd. En nu jullie hier toch zijn, is het leuk om een kleine demonstratie te geven, toch? Enthousiasme is in ver te zoeken deze avond. Willen jullie een demonstratie? Ja! Nou, daar gaan we voor. Stekkertje gaat er heel even in. Ja, daar zit hij. Hij doet het. Natuurlijk doet hij het. Ja. Even kijken. Ja. Ja. Verbinding. 5, 3, 8, 3, F, M. Ja, maar... Ja. Ons verhaal begint in het mooie Wunderwald, een dorpje in de bergen. En in dat dorpje zijn leuke mensen en leuke diertjes als koeien. Koeien! En in dat dorpje is het altijd koud en lekker fris. Koud en fris, weet u nu! En in dat dorpje woonde een slimme uitvinder. Hallo, ik ben een slimme uitvinder. Die slimme uitvinder had geniale uitvindingen en hij had een mooie snor. Ja. Hoe dan ook, de inwoners van het dorpje waren angstig en heel bijgelovig. Angstig voor een groot monster. Een groot monster! Een groot, groen, harig monster. Waar de inwoners van Wunderwald bang voor zijn zodra de zon ondergaat. Ik heb hem zelf gezien, hij bestaat niet, maar hij ziet er zo uit. En die slimme uitvinder, die wist dat het niets meer was dan klinkklare onzin. En daarom bouwde hij een ingenieus transportsysteem. En met het transportsysteem kunnen de inwoners van het Wunderwald met eigen ogen bekijken dat die Zork niet bestaat. Hij is een opgeblazen kikker. Dat transportsysteem, dat kan naar voren, dat kan naar achter, dat kan naar links, maar dat kan ook naar... U mag het zeggen, mevrouw. Heel goed, ja. Misschien is het leuk om even mee te doen om een gevoel te krijgen hoe het transportmiddel werkt. Ja, blijf even goed zitten. Daar gaan wij. Voor. Achter, doe maar mee hoor. Links. Die komt rechts. Rechts. Nog een keer. Voor. Achter. Links. Links. Daar komt rechts. Rechts. En sneller. Voor. Achter. Links. Rechts. Voor. Achter. Links. Rechts. Voor. Achter. Links. Rechts. Sneller. Voor. Achter. Links. Rechts. Sneller. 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 Oké, wacht maar even. Dit gaat iets te snel. Joe, stoppen, dit gaat te snel. Waar zit het non-stop? Is het aan de binnenkant? Natuurlijk, waarom heb ik dat gedaan? Oké, klaar, niemand houdt het bij. Rustig, nokken de mensen houden toch niemand bij. Waar was ik?
die slimme uitvinding van mij. Van die slimme uitvinder. De boomstammen liggen klaar voor een tocht door de natuur. En onderweg kom je allemaal leuke kleine beestjes tegen. De boomstammen maken zich klaar voor de klim. Dan kan 100% niks fout gaan. 75. 50%. De boomstammen gaan omhoog. En ineens maken zij een draai en gaan wij achterwaarts naar beneden. Aan het water in je nek gebaden. De boomstam vaart rustig verder. En die slimme uitvinder heeft aan het slimste gedacht. Een draaischijf om weer recht naar boven te gaan. En eenmaal bovenaan gekomen, voel je de wind en heb je een prachtig uitzicht. Je ziet de vogeltjes vliegen en kijk je over de boomtoppen heen. Doe even met z'n allen. 3, 2, 1. Heel mooi. Geniet van het uitzicht. Maar dan gaan wij ineens naar beneden en vallen van 15 meter. Oh, hou je goed vast, hou je vast. Oh nee, hou je vast, anders val je eruit. Sneller, sneller. En we gaan door naar beneden en je zout blijft maar in je gezicht trappelen. Weg die zout. En we gaan in slow motion. Nog sneller naar beneden. Zet je bril op, want het wordt een beetje gevaarlijk. En overal water. Ja, goed. De boomstam vaart rustig verder. Nog even langs een bever. Zeg maar even hallo John. En de boomstam gaat door naar binnen. En dan zien wij dat Zork nergens te zien was. Zeg maar allemaal, Zork bestaat niet. Inderdaad, goed gedaan jij. Oh, ja, er moet nog even aangewerkt worden, wat onderdelen. Maar goed, ja, u was getuige van deze fantastische primeur van mijn nieuwste uitvinding. Dat was toch geweldig. Er moeten nog een paar kleine onderdelen aangewerkt. Nou ja, zeg, is dan weer zo laat. Ik dacht helemaal geen horloges, smoesjes, bla bla bla. Ik moet er snel weer vandoor. Want ik heb een uitnodiging van een winterfeest en er moet nog wat aan gedaan worden. Tjus! Het is klaar hoor, je mag gaan. Ja, het is een...